actie. Leiden is gelijk aan de koester, want tijdens het jaar komen hier ook vele toeristen. De gemeente is al zeer gemakkelijk te behiken, maar er zijn verschillende straatbaan aan te stellen en also een zeer goede busverbinding. Leiden had ook een zeer schone koester, en er zijn tunen, en voor de liefhebbers onder ons is er ook een strandvuur nudisten. Aan de koester kunnen ook verschillende wassersportarten uitgevoerd worden, zoals surfing en parasailing. De doelen zijn perfect voor wandelingen. Jedes jaar vinden als Bredene ook verschillende festen plaats. In de zomerferien gibt es een Griechen- en een Caribische fest. Welkom als Bredene. Beetje rap de karakter. Das Stadtverschleusszentrum ist ein Meeting- und Eventzentrum. Es wurde nach einem bekannten Weltumsieger genannt, Stadtverschleuß. Dank der modernistischen Einrichtungen wurden die Meetings, Seminaren und Kongressen ein wahrer Erfolg für die Handelsmann. Drinnen kannst du Films sehen, Ziererei sehen, Feiern organisieren und auch in einem Bistro essen. Stadtverschleuß ist die Perle von Bredene. Sassafras is gelegen aan Bredene Doemen, niet feit van de koester. Dat gebouw is gemaakt als een fabelschloss. Amidden zijn veel fabelen, legendes met romantiek en humor zu vinden en er zijn ook 300 beelden. De decors en beelden zijn allemaal in hand gemaakt en zeker een bezoek waard. De geschichten van Sassafras zijn verspreid over 4 etagen, waar het in een bezoek bekomt. Der Besucher eine Mappe mit aller Geschichte in. Der Dauer von einem Besuch hängt von ihr selbst ab. Nach dem Besuch ist er auch der Möglichkeit, um etwas zum Trinken in der Fabelgarten. In der Garten sind auch viele Bilder und magische Dekors. Im Juli und August ist er jeden Tag offen von 11 bis 7 Uhr, im September nur in das Wochenende von 11 bis 8 Uhr. No way to explain or say how painful the hangover was today. In front of the toilet, hands and knees, trying to breathe in between the dry heels. My baby made me some coffee, afraid that if I drink some, it's probably coming right back out me. Guten Tag, hier stehen wir an der Spoikum. Der Spoikum ist eigentlich ein großes Meer, gemacht durch den Mensch. Ursprünglich wird der Spoikum angelegt um Versandung van de haven van Ostende tegen te geven. Maar de spoikum is hiervoor niet gebruikt, omdat die vloes zo sterk was. Maar aan Weltkrieg brauchten de Duitse kriegsmachten de spoikum om te landen met hun vliegtuigen.
De Spoikum is 7 kilometer in contour en is zeer goed voor wandelingen, jogging, radvaren. Er vindt ook zeer veel activiteiten plaats. Am sommer gibt es viel vaste sporters, zoals windsurfers, fischen, segeln. Er is also een zeer bekende Austensucht. Er wordt ook veel aan onderzoeken gemaakt aus der bodem om die wasserkwaliteit van de Spoikum te verbeteren. Er zijn ook verschillende soorten vogels die hier komen overwinteren. Achter mij kunnen ze die dunen zien van Hedene. En daar ziet u die Wasserturm, waar we later een bezoek aan zullen brengen. Wasserturm ist die bekannteste Sehenswürdigkeit von Inbredene. Von Wasserturm aus haben Sie einen schönen Blick auf den Dunengürtel, die Bodenlandschaft und die Stadt Bredene. Die Wasserturm wird in 1965 in Betrieb genommen und ist 50 Meter hoch und hat ein Fassungsvermögen von 800 Kubikmeter. Auf den sechsten Etage hast du einen panoramischen und also eine Dauerausstellung über die Wassergewinnung und die Rolle von Wasser in unserem täglichen Leben. Ja. Und jetzt gehen wir nach die bekanntesten Inwohner von Bredene. Watch out, here I come. Dag meneer, mogen we even binnenkomen alsjeblieft? Ja, kom dan. Dank u. Goed, heer Van Sieligen. Seit wann woonst u in Bredene? Seit 50 jaar. Ah, en bist u glücklich in Bredene? Ah, natuurlijk. Natuurlijk. En wenn Sie iets anders wünschen in Bredene, wat zou het zijn? Er zijn zu veel bungalow en villas. Es bleibt zu wenig Grünflach. Ah, ja. Und was sind für du die schönsten Sehenswürdigkeiten in Bredene? Das die Küste. Und was sind für du die schönsten Sehenswürdigkeiten in Bredene? Die Dünen und die Küste finde ich spitze. Ah, okay. Und danke für die Antworten und bis morgen. Bis morgen. Bis morgen.